hebben een dubbelsprong gewonnen met Visit Limburg. We hebben een taart gekregen van Visit Limburg en daar zat in een vogeltje verstopt. Als je het vogeltje in de vlaai had, dan had je gewonnen. Dus we hadden die abrikozenvlaai in de diepvries geduwd. Ja, de helft had het opgegeten, geen vogeltje gevonden. Ik zag ineens dan in de overige stukken die er nog waren, dan het vogeltje van Piet Stokmans erin zitten. En toen dacht ik, oh, we hebben toch gewonnen. Er zijn heel veel wolken en er is heel veel wind. Dus het is geen aangename en een onveilige situatie om jullie nu naar omhoog te sturen met de tandem. Vorige keer was er geen goed weer, dus het regende en er waren te veel wolken, waardoor het niet eens kunnen doorgaan. Nu vallen de zenuwen nog wel mee. Maar ik denk als je eenmaal in de lucht zit en daarvoor moet schuifelen of als je al uit het vliegtuig hangt, dan gaan de zenuwen wel heel fel opkomen. Ik denk dat het wel een mooie, unieke ervaring is om hier te mogen springen. Ja, ik heb er heel veel zin in. Ja, ik zie het helemaal zitten. Het is nu of nooit. Gedaan heb. Echt waar. Toen ik uit het vliegtuig moest springen was het toch wel even een keer slikken, maar het was een heel chique ervaring. Het gaat zo snel en je hangt buiten en je bent al aan het vallen. Dus je hebt eigenlijk geen tijd om schrik te hebben. Top! Echt wel, keifijn. En dan die vrije val, oh ja. Als ik nog eens mag, dadelijk.